het of er jubelde met spil. En dat geen furie is benut door mensen dat daar veel. Geen crisis of recessie, die liggen in depressie. Want ondanks alles hou ik die niveau. Voor alles wat ik wil, ik kan voor protocol op show. Wel ik gun het vaste lopen, zoet en below. Oh, hey, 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 hey. Het vaste lopen, zoet en below. Oh, hey, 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 hey. Het vaste lopen, zoet en below. De hoeft niet lang te hellen, gewoon maar even bellen met het vaste lopen, zoet en below. De hoeft niet lang te hellen. Maar even bellen met een vaste lovers, goed zijn bureau. Wel van de uitzendbureau 0911. Zo heet het nog al jarenlang en nummer is wel het. Met Mexicaanse gymniek moeder elfen rond op bed. Ons eigen dansverliedje, dat komt niet goed de spagaat. Nou ben ik veel vervanging bel, dan komt die onze laag. Geen crisis of recessie, ik ben geen depressie. Want ondanks alles hoor ik die niveau. Voor alles wat ik nu niet kan, voor protocol of show. Wel ik gewoon het vaste lopen, zoet en bureau. Oh, hey, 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 hey. Een vaste lovers, goed en bureau. Oh, hey, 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 hey. Een vaste lovers, goed en bureau. De hoeft niet lang te hellen, gewoon maar even bellen met een vaste lovers, goed en bureau. De hoeft niet lang te hellen, gewoon maar even bellen met